Ik heb ineens een pakketje binnengekregen. Ik wist het altijd pakketjes zou krijgen. Zo, de kan is warm. We gaan nu even gieten en kijken wat er dan gebeurt. Super tof dat je kijkt naar Gloeneel Vlog. Mijn naam is Sander Pas, zoals iedereen weet natuurlijk. Ik ben lekker richting werk toe. Ik ben net wakker, net wees te bellen. En ik krijg dadelijk vanmiddag een pakketje binnen van Sanne. Omdat we precies voor mij, eigenlijk vandaag voor mij, nu een jaar is dat ik relatie heb met Sanne. Ongelooflijk, en het ook weer een jaar geleden dat we naar Vincent zijn geweest. Maar we gaan eerst even lekker werken. Ik ben benieuwd wat ik als cadeautje krijg. En ik had tegen Sanne al verteld van, weet je, ik ga even sturen een foto en ik laat wel een vlog zien. Oh, ben ik benieuwd wat ik krijg. Ik ben zo benieuwd naar. Maar ik ga denk ik al zien op mijn smart de melding ervan, wat het is. Dus we gaan het, ik krijg het op mijn werk al zien of ik melding al, of het al binnenkomt of niet. Dus ik ga nu lekker richting werk toe. Ik ga lekker werken. Als het goed is, hopelijk dat ik via voordeur binnen kan. En anders pech. Maar in ieder geval, ik ga nu weer richting werk. Even aan de slag. Let's go. En ik ben alweer thuis. Ik zit te kijken. Ik moest ineens mijn video, editprogramma moest ik updaten. Oké, maar maakt niet uit. En oh, heerlijk thuis gekomen. Lekker nu. Even dingen achter de computer doen. Zoals editen. En ik moest eens mijn programma werken. Maar ja, in ieder geval gedaan. Dus. En ik ga nu klaarmaken om dadelijk ook nog met de gram mee te eten vanavond. En het is nu al 10:55, als ik goed heb. Ja, denk het wel. Maar ja, ik zit de hele tijd te zoeken voor een leuke. Want van via smart kan ik apps veranderen. Ik kan misschien wel aan jullie laten zien. Dus gaan we nu even laten zien. Ik kan tijd allemaal veranderen. Maar dan ga ik nu even laten zien. Dat is een beetje makkelijker uitgelegd. Nou, zoals jullie zien hier zo. Kunnen jullie zien dat het kan veranderen. Het staat, jullie zien nu deze namelijk. Maar ja, als jullie goed opletten. Kan je ook de achtergrond veranderen. Kan ik de achtergrond veranderen. Even kijken hoor. Bijvoorbeeld deze. En dan kan ik allemaal ook verschillende manieren. En ik wou dus dit. Deze manier. Kan ik nog aanpassen. Jullie zien dan niet wat ik allemaal doe nu. Dan kan ik nog even kleine letters. Maar hierbij, deze kan ik niks veranderen. En deze hou ik denk ik al zo. Maar wat ik juist wil is, waar heb ik een goede voorbeeld? Deze misschien? Misschien deze voorbeeld, nee deze ook niet. Deze heb ik ook niet, deze heb ik niet wat ik bedoelde. Deze misschien? Ah, kijk, hier kan ik wel aanpassen, maar geen foto. Maar dat wil ik hebben. Deze misschien. Ja, deze kan voor mij met foto. Maar, dat lukt niet. Maar dat kan ik ook laten zien, denk ik. Want nu is hij zo. Nou, deze lukt niet. Kijk dat de andere wel lukt. Voor me met deze. Want deze kan ik ook niet veranderen. Alleen deze. Maar ja, dus dat wordt even uitzoeken voor mij. Maar anders zou ik deze, denk ik. Maar deze vind ik sowieso niet leuk. Want dat is bestandaard. Deze kan ook wel leuk zijn. Ja, maar ik hoor ook gewoon sowieso mijn tijd. Deze.
Ik ga even lekker zoeken. Maar ja, laten we... Ik ga even nog even kijken. Ja, dus dat wordt allemaal vogelen namelijk. Maar dan ga ik even wel goed terug kijken. Ja, ik ga even naar nog gaan kijken. Want ik heb geen flauw idee welke heb ik nu. Oh, die. Oké. Ja, ik ga gewoon even kijken. En deze boef ligt ook hier zo. En ik kwam thuis en hij zat weer te mouwen. En Goya? Ja? En ik kwam thuis en toen is die rek die daar hangt. Ik ga er naartoe lopen, dat is misschien handiger. Dus deze rek is gevallen ineens. Wat is dit nou? Maar oké, het zal wel. Maar ja. Oeh, en wat ik nu ga doen is even deze afwas. Die ga ik maar even opruimen. Laten we dat even doen. Want er moet ook eerst zo even nodig opgeruimd worden. Anders blijft het ook staan. En als ik het juist niet doe, gaat het alleen maar opstapelen. En daar heb ik even op het moment geen zin in. Wat er nu ook al klaar staat, is eigenlijk nu lange tijd weer een rek. Ja, want ik was een keer, gisteren was ik in de kastje een beetje aan het opruimen geweest. Dus vandaar, en ik dacht, weet je, ik ga hem gewoon neerzetten en ik laat hem gewoon voor altijd gewoon denk nu staan. Dus ik ga nu even, wat ik al zei, even afwassen. Ik heb ineens een pakketje binnengekregen. Ik wist het altijd pakketjes zou krijgen, maar er zaten allemaal leuke teksten op. Echt, die pakketjes, ongelooflijk. Kijk nu maar naar die doos. Oh, wat mooie teksten allemaal erop staat. Maar voor mij, het is een beetje druk. Dik. Dus... Maar ja, we gaan even kijken wat erin zit. Dus laten we maar even openmaken. Ik ben wel benieuwd. Hij is wel een beetje open eigenlijk, hier aan de zijkant. Namelijk. Maar dat was hij al toen ik hem zo kreeg. Die lijm is gewoon slecht volgens mij. En dan de... een melding. Ik maak hem wel zo op deze manier open. Maar... Oh. Ik hou hem maar zo eraf. Moet nu in ieder geval... Het is helemaal ingepakt in bubbels. En zit hier ook weer iets in. Nou, dit doosje is het. Dus ik ben benieuwd wat er hierin zit. Ah, ik ga iets doen. Kijk. Want ik zie het al. Jullie zien het al, jullie zien het misschien niet, maar we gaan even iets warms in doen. Ik heb toevallig net al koffie gezet, maar ik kan net precies zien. Ah. Ik zie al hele leuke teksten al in ieder geval. Oh, wat heb ik hier zitten om deze drink uit te drinken. Maar weet je wat we gaan doen? Ik ga even warm water doen. En we zetten hier dit on. Of weet je wat we kunnen doen? Even kijken. Even kijken hoor. Oh, we gaan iets leuks doen in ieder geval. Waar heb ik die gelaten? Theekan. Oh, waar heb ik die theekan nou gelaten? Ik heb er... Ah, kijk. Daar heb ik de theekan. Weet je wat we gaan doen? We gaan warm water maken. En dan gaan we dat in je kopje doen. Dat was het plan. Maar ik zocht al water, maar de kan, maar die stond daar zo. Die zetten we klaar. Die zetten we open. Zet die kraan aan. Dan gaan we die water vullen. Natuurlijk, logisch. Zo zelfvoldoende. Zo.
gaat fout, denk ik. Want als je die hebt tussen, aan de apparaat. Zo, gaan we die aanzetten. Stekker erin. Aanzetten. Gaan we kijken wat erop staat. En dan kan ik zo zien welke foto's er allemaal zijn. Ik ben zo benieuwd, maar ik vind hem denk ik nu al ongelooflijk leuk. Ik denk dat ze terug gaat als je terugkijkt. Dankjewel liever. Oh, dan ben ik hier blij mee. Wat is dit leuk. Ik weet niet of ik uit ga drinken. Ik denk dat ik hem voor zoiets hier ga laten staan. Ik weet niet. Maar heel grappig. Ik weet niet of jullie het ook kunnen zien. Maar ik zie dat wel. Kijk. Ik zie dit als ik hem omdraai door de licht. Maar zo weer niet. Dan is het donker. Heel grappig. Maar we gaan even wachten tot de theekan warm is. Zo, de kan is warm. We gaan nu even gieten en kijken wat er dan gebeurt. Wauw, kijk. Oh, kijk hoe mooi. Dit had ik niet zo mooi verwacht. Ik zag het al een klein beetje doorheen. Oh. Ja, als jullie nu kijken toevallig, is het nou 3 dagen verder later. Maar ik en Sanne hebben nou 1 jaar samen. Hoe hard gaat de tijd? Oh, dat is van mijn Instagram. Oh, maar kijk hoe leuk. Oh. En deze foto ken ik alleen niet, maar ja. Oh, maar dit is leuk. Oh, die vind ik erg leuk. Ik vind hem erg mooi. Ik weet niet eens of ik wil gebruiken. Eigenlijk wel dat hij er al zo veel was, maar hij is wel leuk. Ik wou dat hij al zo was, dat hij zoveel altijd bleef. Zwarte vinger. Oh, ik vind hem echt wel ongelooflijk leuk. Jullie zien het, ik zit de hele tijd zit te draaien, maar ik vind het geweldig. Dit is onze eerste foto, ons selfie. Met de opnames trouwens, voor mensen die niet weten. In Arnhem is dit. Bij Centraal. En dit nieuwjaar, dus wel echt een heel oud foto. Nou ja, 2 jaar bestaat hij al bijna volgens mij al. Deze hebben we voor iemand eigenlijk opgestuurd, voor Sanja. Die van Special Media Award hebben deze eigenlijk opgestuurd. Van ja, dat is een lang verhaal om dat zo te zeggen. Maar ja, dit is onze eerste selfie in ieder geval in Arnhem. Met opnames van net even anders. En deze zou ik niet durven zeggen. Maar deze weet ik wel. Oh mijn god. Die shirt had ik ook vaak aan. Dan ging ik wel eens uit. En voor mij gaat hij weer donker worden. Ja, maar ik vind hem ongelooflijk mooi. Dus schat, als je terugkijkt, ik vind hem ongelooflijk mooi. Bekertje. Dat had ik niet verwacht. Ja, je had het natuurlijk. Dat had het echt wel gezegd. Van dat zoiets. En ze zei al een beetje op verraden van de foto. Maar ja, ik was bezig met de editen. En het was natuurlijk. En ik was ook bezig met koffie. Die nu daar staat. En ineens wordt aangebeld en toen heb ik een pakketje aangenomen. Maar ik ga nu even lekker heerlijk bak koffie drinken. En ja, even editen. Oh, ik zat heel moeilijk te doen op de computer, maar ik één ding. Het wordt ineens polkerdonker. 2. Zie ik nu ook regenen. Of wat heb ik daar hekel aan als het gaat regenen. Oh, geef mij maar zo'n zon. Oh, ik zit ook nog te bedenken. Wordt dit jaar alweer ook 26. En voor mij nu... Een jaar met mijn Sanne-relatie. Oh, wat ben ik daar blij mee. Maar, als jullie nu kijken, is het 3 dagen verder. Dus dan weten jullie ook wanneer de datum is. Als jullie goed rekenen. En
Alleen wat ik jammer vind, dat het nu alleen kapot, dat het nu aan het regenen is. Kijk maar, op de ramen. Ja, lekker. Als het goed is, is de begeleider er. Ja, ik heb één auto al gespot. En tweede niet. En ik zat de hele tijd naar die auto te kijken. Ik heb eerder gehad, die rode auto die jullie hier zien. Nee, daar. Wacht even. Voor mij daar. Maar nee, voor jullie daar. Maar die rode auto dus. Ik dacht de hele tijd dat de Enzo's auto was. Maar, want hij had toen ook zo, hij had ook zo'n vorm, weet je wel. En, even kijken wat ik iets heb. Volgens mij niet. Nee, oké, maar ik dacht, ik kan, dat is wel leuk, ik kan nu wel gewoon wat teksten lezen. En ik zie nu dat twee mensen die nu geliked hebben op mijn Instagram. Dus dat kan ik allemaal zien. En ik ga even iets controleren bij mijn video. Want ik heb nou sinds kort is een update geweest op mijn programma. Ik betaal er niet voor, maar er is nu dat dat de video aan het renderen is nu. Maar dat duurt 2 uur. Hoe de fuck kan dat nou, zit ik te bekijken? Hoe zit het er nou zo lang? Oké, dan moet het maar 1 uur en 20 minuten. Wow, dat is echt kapot lang. Maar ja, het is niet anders. Wat ik nu ga doen is dan even wachten op video. Dan ga ik zo meteen maar ook klaarmaken om naar bij de groep te eten. Ben ik altijd wel benieuwd naar wat ga ik dan bij de groep eten. Ja. Maar wat ik nu wel kan doen, dat is nou nieuw, ik kan tussendoor wel lekker YouTube kijken. Dat is nu wel lekker, want ik heb 2 beeldschermen. Eentje dat er mijn video aan herinneren is, de andere gewoon beeldscherm van YouTube. Maar het is 1 mooie kanaal natuurlijk. Daar ga ik even nu naartoe. Dat is deze natuurlijk. Ja, moet hier even... Ja, kijk. Deze bedoel ik. Het is toch een mooie kanaal. En al heel lang ben ik bezig geweest. Oh. Leuk dat je kijkt naar mijn kanaal. Hey! Wat kan je jullie op mijn kanaal verwachten? Dat zijn vlogs, challenges. Oh, dit is gewoon mooi om weer terug te zien. Oude video's, alles erop en eraan. Maar het is jammer dat het nu regent. Daar bouw ik wel een beetje van. En ik ga nu maar even wachten tot de video klaar is. Zo, paar dingetjes even op mijn computer doen. Zo. En ik was lekker gezellig vandaag bij Rick geweest. Maar 1 dingetje op mijn computer doen en dan ben ik klaar. Van vandaag in ieder geval. En dan morgen weer aan de slag. Morgen gaan we weer verder waar we gebleven waren. Deze inplannen. En dan morgen weer gaan dingen achter de computer doen. Dus ik kan wel vast klaarmaken op mijn computer. Maar dat kan niet, want hij moet eerst uploaden. Oh ja. Dus ik moet even kijken hoor. Gaat wel goed komen vandaag in ieder geval. Zo, voor morgen is het, ja, 19e van mei. En dan de tijd, zo doe ik het dan meestal eigenlijk. Tijd, alleen nog. En dan klaar. Plan. En klaar is Kees. Dus wat ik ook nu ga doen is klaarmaken om lekker klaar in bed te gaan. Ik ga lekker ding achter, een klein beetje achter de computer doen. En dan ga ik lekker mijn bericht in bed. Want het is nou 21:55, het is bijna 10 uur. Dus ik ga lekker klaarmaken om lekker mijn bed in te gaan. Dus wat ik tegen jullie wil zeggen is eerst even lekker gordijnen dicht. Want morgen weer een dag natuurlijk. En nu even lekker richting mijn bed. Maar eerst even gordijnen dicht. Zo, hoppakee. Hup. Oh, gedoe met die kettingen. Oh, leuk. Zo.
Zo. Dus het is ook weer dicht gedaan. Dus wat ik nogmaals wil zeggen tegen jullie. Ik wil jullie allemaal bedanken voor het kijken naar deze vlog. Ik hoop dat jullie deze vlog leuk gevonden hebben. Vonden jullie in ieder geval deze vlog leuk? Doe zo even een blij duimpje omhoog. Ben jij trouwens nog niet geabonneerd op mijn kanaal? Zou het top zijn als je je bent geabonneerd. En zeg ik alvast veel kijkers weer. Gewoon heel vlog. Om 1 uur. En zeg ik hierbij. Laters. Tussentijd heb ik even wat aangezet. En tussentijd.